Vanmiddag is de iepening van de Roenwei Gariep. Het is het verbindingsstuk tussen de Waardwei en de nieuwe centrale as naar Dokkum. Na de iepening kunnen de auto's dadelijk zo de nieuwe Roenwei rijden. Plaatselijk Belangenriep zei dat winkels en horeca wel benauwd binnen van minder omzet, omdat er minder verkeer terug het dorp komt. Koning Willem-Alexander zou Friesk in zijn taspraken broeken matten als hij in Friesland is. Dat zei FNP-voorman Johannes Kramer op een debatje over het Friesk. Centraal stier de vraag hoe je de stadige delgong van het Fries keren kennen. Daarbij helpt het wel als het Fries een hegere status had als nou, zo vindt de FNP. Wetterinstituut Wetses verhuist het naar het nieuwe onderkom. Eerst de kantoormaaierwerkers, daarna in fasen het laboratorium en de proefhal, met gevoelige apparatuur. Het oude gebouw weer fjessen te liets worden. Maaierwerkers moesten daarom een skoft in een tijdelijke ruimte werken. Squalbaan in Langwar krijgt het energiezuinigste squalgebouw van Nederland. Het had bij gelijk zinnepanelen. Langwar had actie viert voor een nieuwe squallen, omdat het oude gebouw zachte te wie dat het zelfs keerlijk weer voor de zoens. Het oude gebouw stiert te keep. De fietstunnel bij de Wietinga in Snits werd ongepast. Er is een soort kritiek op. Hij zou te snel wezen en er zitten te krappe bochten in. Er wienen verskate ongelukken. Er is nou besloten om het kuierpaard voor te heljen, zodat er meer ruimte komt voor fietsers. Vannacht kon ze op een bui. Dan zakkert het kwik naar zo'n 1 of 2 graden. Morgen eerst zinnen, maar middags rein. Het wordt zo'n 6 graden.